What you know about me? What you know about me? What you know about me? What you know? Hey, dat is ik. Weet je waarom dat ik er zo marginaal uitzie? Oké, wacht. Even shout-out naar de Primark, want dat is de coolste onesie ooit. En die hangt al een jaar in mijn kast. En ik heb die dus al super lang niet meer gedaan, want het is heel te warm geweest. Maar nu is het weer onesie weer. Joe. Die bestaat en al. Oh. Leuk, hè? En weet je waarom dat ik zo blij ben? Oké, wacht, nee. Fuck, het is te marginaal. Oké, zo ga ik dat niet uploaden op YouTube. Sowieso wel, oké. Anyway, vandaag sta ik recht. Ja, ik zit niet neer. Mijn stoel staat daar al heel vol met kleren. Dus daarom dat ik recht sta vandaag. Oeh. Wauw. Oh, maar wacht, het ontbreekt iets. Het ontbreekt iets aan mij. Wacht, fuck, waar is het naartoe? Waar is het naartoe? Waar is het naartoe? Ik ben jarig! Dat zeg ik jullie nu al, maar ik ben dus jarig vandaag. Ik zeg nu al vandaag, maar als die video dus zoals de vorige keer weer bijna een week te laat geüpload is. Op 4 oktober was ik dus jarig, dus hopelijk is dat vandaag. Hopelijk staat er vandaag op. Ik ben dat nu aan het opnemen. Het is nog maandag, dus het is heel raar voor te zeggen dat ik jarig ben. Maar langs de andere kant ook niet, want zoals dat ik al in een andere video... Oh, die belichting is bijna slecht. Het is... Oh, fuck. Het is al donker, hè. Dus ja, zoals dat ik in een andere video al zei, heb ik dus een verjaarweek. Dus daarom dat ik eigenlijk al jarig ben. Ik ben heel de week jarig, dus je mag mij elke dag gelukkige verjaardag zeggen. Het is een prachtige, maar echt een prachtige, sorry, een prachtige mooie lucht buiten. Dus ik ga je even filmen. Just take a look at the view. Hoe schoon is dat niet? Ja, dat is dus speciaal voor mijn verjaardag. Zo kan ik gaan slapen met heel mooie zonsondergang. De belichting is heel slecht, of dat de camera nu staat. Daarom dat ik eigenlijk altijd zit. Maar ik was echt te lui en kan eigenlijk echt niet veel tijd. Want op dit moment ben ik dus niet thuis. Ik ben fucking aan het tijdreizen. Dus we zijn nu maandagavond. Voor mij toch? Ik ben dat nu aan het opnemen. Het is maandagavond. Ik neem dat nu snel op. Ga dat vanavond editen. Vanavond renderen. Vanavond al uploaden. Uitgesteld wel. En morgen komt hij online. Dus nu zou hij hopelijk moeten online staan. Ik hoop het echt. Nu, dat heeft er niks mee te maken. Ik ben dus 20 jaar geworden, wat dat een speciale leeftijd is voor mij. Want ik mag een nieuwe voordeur kopen. Hahaha, ik zit op tram 2. Hahaha. Oké, die mop heeft iedereen dus ondertussen al gemaakt. Dus die heb ik al genoeg gehoord. Ja, mij kan het eigenlijk geen bal schelen. Ik voel mij niet oud of zo. Ik heb zo nu wel gewoon het gevoel van shit, Bo, nu moet je echt als een volwassene gedragen. Want je bent 20. En 20 is mijn 2 vooraan. En dat wil echt wel zeggen volwassen. Like, je bent geen kind meer. Ga ik daar de fuck om geven? Nee, ik blijf gewoon kinderachtig. Dus daar moet je niet mee in zitten. Mijn video's gaan niet veranderen. Het is niet dat ik nu ga beginnen praten over logaritmen en het is het enige moeilijke woord dat ik ken, dus zit er niet mee in, oké? Dus ja, mijn verjaardag, ik kan er nog niet veel over vertellen wat ik gedaan heb. Ik kan het eigenlijk wel al een beetje voorspellen, want ik moet werken op mijn verjaardag. Dus ik moet werken van 11 tot 7 op mijn verjaardag. Iedereen die vandaag is langsgekomen, dank u wel. Ik heb op maandag 3 oktober ook al bijna veel eten gehad. Niet normaal. Ik heb chocobons gehad, kindersurprise eiers, donuts, brownies, muffins, drankjes, water, deze kroontje. Shout-out naar Armand en Maxime voor dat kroontje. Subscribe, ze hebben ook nu YouTube channels, doen allemaal een maand. De linkje staat hieronder, basic, als we links hebben, anders ga ik dat wel fixen. Super bedankt naar iedereen die eten is kom brengen of andere dingen voor mijn verjaardag. Het is echt, ik zweer het, mijn beste verjaardag ooit. Hoe ga ik dat vieren? Op dit moment zit het nu waarschijnlijk in Gent of zo. Als dat dinsdag geüpload is. En anders, ja, hoe ga ik dat vieren de rest van de week op mijn werk? Er mogen altijd voor de rest van jullie leven blijven komen. En dan gaan we dat wel vieren. Is het goed? Ja, het is goed. Oké, ik wou nog iets zeggen. Ik doe dus mee met een bloggersveiling van SOS Kinderdorpen. Als je dat niet kent, zoek dat op. Dat is de max. Dat is een goed doel dus. Zij zoeken dus altijd bloggers. En die moeten dan een veiling doen. Dus ze kunnen een voorwerp te koop zetten. Of een soort van meet and greet. Zo namiddagsje weg en zo. Ik doe daar dus dit jaar aan mee. En dat staat sinds gisteren eigenlijk online. En het is nog eigenlijk online tot 13 oktober. Wat zet ik te koop, zo zegt. Een fotoshoot. En dat is dus samen met mij. Dus dat is samen met mij een paar fotootjes. Natuurlijk ook een paar foto's van jullie apart. Nadien worden die dan helemaal mooi bewerkt door de fotograaf. En worden die opgestuurd naar u via e-mail, via WeTransfer. Is dat fantastisch leuk? Ja, want het is niet alleen een fotoshoot. Wat is dat? Dat is een superleuk namiddagsje.
terrasje. En mij kende gaan we ook sowieso iets gaan eten. IJs of bubble tea of Starbucks. Of het is te zien waar dat de shoot is. Maar ik weet overal wel iets leuks zijn voor te eten. En dat wordt natuurlijk ook een super leuke namiddag. Vol plezier. En ja, trouwens, het is niet gewoon een fotoshoot. Ik ga daar ook een kleine workshop bij geven. Van hoe dat je moet poseren. Want veel mensen zijn daar onzeker over. Dus ga ik gewoon tips geven hoe dat je kunt poseren. En andere dingen. Want ik doe al 2 jaar modellenwerk. En dat is super leuk. En ik vind dat ook echt leuk voor over te brengen naar andere mensen. Voor ze daarvoor te motiveren. Voor daarmee te beginnen. Dus, zijn je geïnteresseerd in die fotoshoot? Ga dan zeker naar het linkje in de beschrijving. Het staat te koop op eBay in feite. Het startbod is €39,99. Dat is het startbod. En dus het geld dat eigenlijk geboden wordt, dat gaat rechtstreeks naar SOS Kinderdorp. Dus ik verdien daar niks aan, maar dat kan me niet schelen. Ik verdien daar heel veel geluk aan, want dat is ten eerste een leuke ervaring. Ik leer jullie beter kennen en dat geld gaat naar een goed doel en dat is fantastisch voor mij. Dus ga dat zeker checken. Het staat hier allemaal onder, al de info. Als je vragen hebt, mag je die altijd stellen aan mij. En het is nog tot 13 oktober dat je kunt bieden. En eenmaal dat de persoon met het hoogste bod gekozen is, dan kunnen we nadien een datum en een plaats en zo voor de shoot afspreken. En ga ik u persoonlijk contacteren daarvoor. Dus ja, bieden die gastjes, dat is voor een goed doel. En voor een leuke namiddag natuurlijk. En een onvergetelijke ervaring. Een nieuwe profielfoto, een nieuwe omslagfoto, een nieuwe... Don't text me. Oké, maar ja, kijk, je snapt het wel. Ik ga het niet te langdradig maken. Ik ben super gelukkig. Ik ben super jarig. Ik ben super volgepropt met eten. Do I give a fuck? No, I don't. Blijf wat eten brengen. En ja, dat was het dan eigenlijk. Het was een soort van andere video. Het was heel hyperactief, heel kort. Als je nog niet gesubscribed hebt, doe dat voor mijn verjaardag. Geef ook een blauw duimpje voor mijn verjaardag. Als je zegt van, oh fuck. Niet dat ik cadeaus wil, hè. Maar als je zegt van, nee, Bo, je verdient geen cadeau. Geef mij dan toch op zijn minst een blauw duimpje. Dat is een leuke cadeau. Dus volg mij zeker ook op Instagram. De andere links staan hieronder. Die fotoshoot is zeker echt de max. Dus doe dat. Trouwens, als je dat niet mee wilt doen of niet dat, ga zeker naar de site van SOS Kinderdorp. Want er zijn nog veel meer bloggers die meedoen. En die ook dingen dat ze zelf maken of andere dingen te koop zetten. Dus ga zeker een kijkje gaan nemen. En ja, dat is het eigenlijk. Hè. Totdat ik er weer zie. Hopelijk zonder rimpels. Want I'm getting old bitches. My tits wil hangen op de grond. Oké, ja. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.